deze leuke Minecraft stream van mij. Volgens mij, we zijn nog aardig volle kijkers. Ik zie een Chris en ik zie een Thomas en ik zie een Marije en ik zie een Roelof. Wat gezellig. Maar we ben hier echt samen mooi. Meester Jelle. Maar Jelle, bist nou echt meester? Nou, nog net officieel. Nog net Ik ben of- nog gewoon een stagiairje voor master. Dan bist nou eigenlijk gewoon zo'n hulpjuf. Ja. Die dan in de klas zit en dan zo zit van, Ben helpt. Maar ik doe zeker net onder voor een echte master, ja. Nou. Nee, grapje. Maar, heeft de zin in wat wij gaan bouwen? Heeft de zin in? Zeker. Ik ga jij dat we een skitterend ietsje maatje. We gaan heel iets moois. Voor de meesten die net weten wat wij gaan maken, wij gaan de... Pam, komt die beeld bijna. Veel Sufius. Gaan we maatje. Volgens mij is steeds goed. Bijna. Vesuvius. Zei ik het. Het is mooi vulkaan. En die gaan we maatje. En Jelle heeft er heel veel zin in. Zat shit. Zeker. Jelle. Daan, die gaat vol... Is het een Daan? Die gaat helemaal stuk om die. Ja, Daan is een klasgenootje van mij. Ja. En die shit nou naar die, die lijkt het Ja, niet. zeker. Ja, nee, heel goed. Wat wij nou Mooi moeten dat doen. is de best, jongen. Weet je wat wij nou moeten doen? Wij moeten even een plotzikkie bij wij het kunnen bouwen. En hij moet aardige grut wezen. Ja, dat zeker. Zeker. Dat doet. Dan moeten we even ergens een plotzikkie. Daar hebben we dan net op voorbereid. Dat we moeten nog... Shit, oh. Volgens mij... Achter... Waar bist? Ja, hier is je. Dit biedt perspectief. Dus ben wel wolfjes hier. Maar, ik heb hem hier, maatje. Ja, die is best. Gewoon lekker mij, die bol. Oh, iemand vreeg, Master Jelle, hoe vol is 90 keer 88? Oh, goeie vraag. Dan geef het cijfer nog aan. Oh, wat dan? Het is 180, of zei iets. Nee, dat ging net nee, want dan liep ik dom. Dan liek ik. Maar bij zulke ding moest dat gewoon die lekker machinebroeken. Nou, in principe mast het ik zonder kennen. Maar dan mag gewoon even pen en papier erbij pakken. Dan ken het. Ja, dat is weer. We moeten eerst dit maar even plot maatje, denk ik. Ja. We hebben wel hele mooie wolven, hoen, die ons plot echt op binnen. Maar ze net niet slaan, by the way. Volgens mij worden ze dan boos. Ik sla ze zelf, ik ben zo slim. Maar waar helpt ze dan erbij en dan mooi? Ja, maar alles eigenlijk, ja. Reken die Als ik vraag spelling. ga, dan ben ik ervoor, zeker. Oh, iemand heeft uitrekenen wat 88 is. Dat is super. Was weten? Ik wil het heel graag weten. 8800 toren. Daar zit ik al op te denken. 8000, nee, 8800 min 88, maar ik hier mag geen tijd om dat uit te rekenen. Dus hier kan... Iemand die zegt van... Maar 88 keer 100 en dan dus die eentje eraf. Ja, maar zo slim ben ik ook weer net. Ik ben wel goed in rekenen, alleen uit te hollen zulke dingen echt totaal net. Dus ik ken gewoon een keer bij les, ja. Oké, maar wat eerst... Denk ik even een mooi rondje, maatje. Of een soort van... Wie kennen hem ook een beetje in de vorm van het eiland, man. Dan wordt er ik net zo hout terug misschien. Ik ben dan dus steeds begin Jerisa. Ik begin hem nou gewoon mooi gas. Ja, dat is goed. Ik probeer hier gewoon een rondje te maken. Nou ja, probeer hier. Altijd maar een beetje roe liek het en op het eiland. Zo. Volgens mij hebben we hem nou al. Nou. We maken een mooie vulkaan. Dat is de bedoeling van nou, ongeveer. Het is nog mooi, dat maar we dan maar afwachten. Oh. Hij werd altijd mooi, maar mij werd alles mooi. Meer als je best keer weet ik net wel, hè. Ja, maar wist, het is Minecraft. Ze hè. Iets maar mij in Minecraft mooi roene ding. Op een andere manier. Ja, maar ik denk dat hier een soort mensen in de chat zitten die het beter seizoen kennen als ik. Dus Ja, maar ik kan echt niet bouwen. Dat hebben ze nou ook als in volle livestreams als jongen dat ik net kan bouwen. Waarom kan... Ik kan hier geen... Blokje... Kom eens. Kijk het hier. Je wil hierop. Wil geen blokje plaatsen. Wat het? omdat er daar een hoen zit. Waarom zit je...
Wel, ik zeg die hond net. Hij weet het wel. Ja, maar ik zeg hem net. Oh, wat hebben we al een mooi begin. Wauw. Ja, ik denk dat we hem gewoon weer laagje voor laagje een beetje uitbouwen moeten. Ja, laag voor laag. Ik denk dat dat echt de bedoeling is. Op een gegeven moment doen we gewoon een beetje Stien. erin. Eigenlijk echt een trap. Nee, ik net. We hebben een feitje. We hebben een feitje op de vakantie. Van de wieken gaan de vattenfeitjes eens even een keer net hoe gebouwen, maar hoe de natuur verskiest. Jetdienst nemen ze het vuurspuiende bergen. Wij hadden zelfs hoe vulkaan. Was het mooi feitje, Witte? Ik wil het heel graag weten. Ze noemden vroeger de vulkanen, geen vulkaan, maar letterlijk vuurspugende bergen. Logisch. Ja. Wat logisch is. Want ja, toen hier is dan het vulkaan. Dit ziet er nou al echt vet uit. Nou al. Ja, Aardig te lukje. hij begint- hij begint aardig. Mijn matje ik maar een vulkaan en mijn matje denkt heel vaak gewoon op zijn eigen manier. Dus dat is gelukkig. Oh, we hebben een feitje. We hebben een feitje, jongens. De Ierde bestiert alle in lagen. En hoe dieper als de komst, hoe heeter het altijd wordt. In het binnenste van de Ierde, in de kern, is het zo heet dat stien smelt. Het is daar wel meer dan 6000 graden Celsius. Het feitje kwam mooi uit. Dat plaatste ik echt magma. En in het feitje zei dat in binnen van de aarde is het heetst. En daar is magma. En wat plaatst ook krijg? Magma. Zeker. Ja, maar dat viel ik. Oh, dan viel dus dat on die magma. Magma, hieke magma zit in de vulkaan. Als de uitkomst is het lava. Nou en? Het is voor de versiering. Het is voor de versiering. Aan de boetekant. Zo. Dat is krek. Wist wat oren dan zo'n dan is. Perfect. Ja, maar nou is lava en dan wat magma mat in de. Nou is het weg. Ja, ik weet het. Maar ik vind dat lava vind ik net zo mooi. Wat is het even opzoeken hier? Wie let dat lava laten we er zo wat uit sijpelen. Nou, ik aan de zijkant of zo, hier of zo. Ja. Ik weet het al. Maar het is een stille vulkaan. Hieke, leer van mij. Het komt goed. Ik leer altijd van die. Elke livestream weer. Gelukkig. Gelukkig. Vind dat altijd kabit in Friesland blauwe, man. Ja. Vind je echt dat kabit shit je maar blauwe? Jelle. Ja, een grote liefhebber. Een grote liefhebber van kabit shitten. Machine. Wauw. Nou, Is wat wij zullen we nou gewoon proberen ergens een trap te zetten dat ze er omheen kist of zo en dan hier een kistje is en wow. Zullen we ja, dat dat is goed. dat gewoon met dat mooi man. Is het altijd handig om hier oh nee, wacht, het is van we gaan op excursie naar de vulkaan. Gewoon eens een excursiehuisje erbij, maatje. Zo van we gaan op excursie naar de vulkaan. Ja, dat is goed. Want we hebben de vulkaan al hè. En we hebben nog genoeg tijd om dat erbij te bouwen. De Maar maatje, wat ik dacht, vertel. vind ik leuk, om mij wat van die cobweb, Ja, daar een soort van rookwolk mee te wijzen. door dat. Ik zou zeggen door dat. Dan zijn we hier zin onder deze kant. Het is een beetje misgong. Oh, het is een beetje heel erg volle. Deze halen we even voort. Zo, deze kant. We hebben bij de Oeral. Ja, deze in het midden. Dat is die in het midden. En dan hebben we twee kanten. Dat het magma uit de zijkant voortkomt.
samen had het wel wat Samen had die worden. Oh, prachtig. Dan maak ik hier. Ik heb hier. Oh, dat is mooi. Oh nee, shit. Maar zie wat hier is. We hebben het witte hoes. Dus ik. Ja, nee, dat wat we doen. Oh, nou ga ik hem koppelen. Nee, ik ga het witte hoes koppelen onder de vulkaan. Dat ging nou. Dat ging nou gewoon doen. Dan kan het witte hoes op excursie. Maar ik zeker wel even een paardje. Oh, dan maak ik zeker een heel mooi paard. Eigenlijk moeten we dan en krijgen nog een huisje van... Yo, je kist die informatie krijgen hoe de vulkaan die nou uitbast. Zo. Master Shin. Dit wordt mooi. Dit wordt mooi. Dan moet ik van die trappen vinden. Hier weer. Ja. Zult een beetje mossig. En oud. Een beetje mossig. Shit. Ja, Dus dan hier zo omheen. Gist, zo. En dan... Want het matten van die paasjes worden. Dat is echt ding van waarom keer ik hier langs. Dit is prachtig. En dan gist hier langs. Dit is wel lekker gevaarlijk. Maar dat maakt niks uit. ja, nee, maar dat mat ik. Als je op excursie is naar een Vulkaan. vulkaan, dan moet het natuurlijk gewoon een beetje spannend wezen. Was het iets leuks vinden? Ik heb al een keer een vulkaan beklom. Of is daarvan? Ja, dat vind ik cool. Dat vind ik cool. Hier hebben we een heel mooi... Oh. Nou zie je... Kom eens. Wat is er? Kom eens bij de patie, steeds maar. Kom eens bij patie. Eigenlijk was eerst een hoes bouwen en dan het raam van dit is ding. Ik eerst even een mooi huisje bouwen. En dat is dan, nou ja, huisje, een soort tentie. Wees dan... staat er van, nou, je kist kaartjeskippie voor de Vulkaan. Voor de vulkaan. Oh, we hebben een feitje, jongens. We hebben een feitje. De boetenste laag is de kwasten. En die ziet vooral in lieke tjok als de skiel van een apel. En die kwasten die droogt als platen op die smolten stien. Als twee platen botsen, ontstaan er bergen. Als de ene onder de oren doet, vulkaan. Zoek ik samen zeggen. De aarde is, kijk, als dan een appelskielwissel, die staat dan zat in. En dus wij drogen eigenlijk een beetje op de magma. En die is verschouwen. Op een appel. Ja, we liggen eigenlijk op een appel, dat klopt. Wow! Zelfs zo is dat. Zo. En nou, maar hier van Villager in. Ja, ik kies hem een naam Jan, kijk als Henk. Ik vind Henk een geschikte naam van Keizerskeper. Henk? Oké, dan ga ik hem even ziekie. Ik noem hem Henk. Zo, en noem hem... Hij heet Henk. Zo. Machine. Hij heet Henk. Yes. Keizerskeper. Henk die geeft een soort business voor zo. Vooral voor de president staat Shin. Oh, maar we hebben een feitje in de lava. Help! Ja, lucht! Nee! Oh, soort van lucht. Oké, we hebben een feitje, go! En er ben een heel soort verskate vulkaan, maar het principe is eigenlijk oerlijk hetzelfde. Dat smolten stien, die magma, die broest eigenlijk terug de kwasten naar de oervlakte en komt dan dus boeten. Dan nemen we het lava. Nou, wat we al zien, magma zit in dus de vulkaan. En lava, altijd de boeten is lava. Ja. Ik heb nog wel op zich een leuk idee, ergens nog een biemke of zo, ergens te zetten. Dat is een goeie. Ik heb het dan. Ik zet een biemke en dan moet ik even... Dus Die, hè? Ja. Oké. Ik plaats biemkes. Eigenlijk komt dat net goed. Waarschijnlijk is het dan in de fik. Maar dan maakt niks uit. Ja, biemke.
Aan de zijkant van de vulkaan, hè. Ons net op de vulkaan. Maar shit. Oh, wacht. Oh, maar maakt het wat natuurlijk. Shit. Ja. Dit, ja. we maken de vulkaan, man. want... Gewoon op de vulkaan. Ja, dat moet ik dus nou... Wat ben ik nou mee bezig? Machine. Oh, dus Ja. net op het oranje wil het net wel op het groene gas. Ah nee, en op Steam wil het zelf ik net. Dat is jammer. Oh ja, op Steam wil ik net. Misschien wat meer smoke. Oh, hier get een BM in de fik. Oeps. Oh, ik ben wel mooi bezig. Oh, weet je wat het wel een keer nog wat dieren of zo toevoegen? Beesten. Kun je wat beesten wel toevoegen? Nee, net in de vulkaan. De Bibbel. Nee, wacht, van de Nether. Hij is nou wel van die beesten. Nether. Oh, we hebben een feitje. Somtijden spuit de lava malter in de lucht. In 29 na Christus breekt de vulkaan de Vesuvius uit en bedekt het Romeinse stadje Pompeii met een tjokke laag van vulkanisch kieske. Elke nie komt om het leven en verstiert. Dat is zo het verhaal van Pompeii. Dat er een vulkaan wie uitbarstte net toen wie heel die alle mensen winden. Dat weer het mooie feit is. Dat wisten we al, want Nobis leraar, want vertel ze over Pompeii. Tragische gebeurtenis. Dat stadje heet Pompeii met EY. Nee, EI. Maar wij hebben een kat die heet Pompeii en dat is maar EY. Die bars net... Nee, die barst net. Het is wel een chagrijnige kat, nog van 10 keer. Maar voor de rest is het wel een lief beestje, ja. Oké, misschien... Gelukkig. Dit is onze mooie vulkaan, Sa. Onze vulkaan is wel actief. En dit is de vulkaan die wij moesten maaien. Het enige verschil is dat de vulkaan die we moesten maaien is volle breder. Er is natuurlijk net heel veel ruimte. Nee, maar hij is aardig goed. Ja, nog even een SO naar de Pabo. Nee, Thomas. Nee. Thomas, en zo naar de Pabo, jongen, daar haast hem. Speciaal voor Thomas. Speciaal voor Thomas. Maar de vulkaan achterlitten. Helaas, ja. Helaas, vulkaan. Ik kom hem hopelijk nog wel een keer bezoeken. Dan hebben wij hier een hele mooie gastnummer. Dan moest je ook mooi die namen erop zetten. Dan moest het echt heel mooi die namen. Dan hebben we meer naam op de gastnummer. Machine. Net master, ja. Wanneer werden live trouwens? Volgende week maand die weer. En waarschijnlijk deze snel nog. Daar is hij al. Oh, Master Jelle. Wow. Ja. Oh, en nou ik weer een feitje. Wow. Ja, wist u wel dat er onder Friesland ook een vulkaan leidt? Maar daar hebben Boeken en ik dus geen zorgen meer om te maken, want het is een derde vulkaan. Een heel oorverhaal is de Ring van Vuur, op de Grote Oceaan heen. Wist dat er onder Friesland ook een vulkaan loopt? Onder Friesland. Ja, maar die is deer. Ja, klopt. Oh, dat is slim. En om de Grote Oceaan is er een heel roentje mooi vulkaan. Cool. Nou leest wat. Wow. Ja, maar als leraar kerst ik nog een soort leren. Ja, dat is weer. Ik doe dan geen leraaropleiding helaas, maar... Nou ja, een soort van, ik ben sportleraar nog. Soort Zo leert voor elke band. week maar chill wel wat nice. Ja, dat is weer. Elke week leer ik wat nice, maar chill. Ik heb wel heel veel fijn. Vorige week hierbij. Was er nog de Vliegende Hollanders in? Was de Ritchie Maatje in de achtbaan, dan doen we dat nog even. Welkom bij de Vliegende Hollander. Oh ja. Ja, spooky wachterij. We zijn nou aan van de livestream. Dus de eerste gast weer na 3 weken na gast. Dus dan was Ritchie Maatje. Ga er maar in zitten. En dan druk ik op het knopje. Ja, ik kan al. Wee! Dat weer de achtbaan. Hij werkt. Hij werkt. Hij Ja, werkt. hartstikke leuk. Maar dan Jelle, dan bedank ik die voor het mooie van. Het wie gezellig. Dank. Het wie leuk. Ja. We gaan een hele mooie vulkaan maken. Mooi Henk. Dan, Ik hoop dat Henk nog een pretty yield voor u in haar. ja, we hopen het. We hopen het. Ik van de president. Was nou echt graag mooi van een keer of volgende week on echt mooi livestream.
stuur even op Instagram even een berichtje. En dan kies ik maar dan makkelijk zoet als ik in Minecraft heb. Wij hebben altijd nog wel een extra Minecraft account voor die. En dan kies ik maar dan krijg ik wat Jelle hier die een chill gast. Maar dat komt al je goed. Volg Chill ook even op TikTok. Chill die heeft nou een leuke Sinterklaas rap. En dan kiest hij iets winnen. En als dat wint, dan kiest Marwan in een videoclip. Sinterklaas die komt straks door de vlier. Sinterklaas is een baas en dat weet ik al lang. Want als het jet hem cadeautjes had hij mij in de tuin. Chocolade, Lego af een super vette game. Sinterklaasje, Pieter Baasje, what's in the name? Sinterklaas die komt straks door de vlier. Maar dan check je hem. Volgende week is er weer een wow, wie mooi ben, kom er net uit. Volgende week is er weer een Chilly Minecraft en dan check je hem volgende week. Hey, doei doei! Doei.